Ik ben er mee! Ik kom gesmeten naar voren de bier. Ja, kom je mee, maar ik houd je wel. Kom je weer niet aan. Ik bouw hier een schloss. Die nog 2 weken stil, ja hè. Andere week ligt nog 2 weken stil hè. 2 weken ligt nog stop hè. Ja. Goed, gelukkig. Alsjeblieft. Kan die een keer? Kan hier een keer.
En hier is een museum. Nou, Het Afrika Centrum. Afrika En het Missiehuis. Hè? Dat is En het museumhuis. Dag mevrouw. Waar gaat mevrouw naartoe? Bent u de begeleider hier van het gebeuren? Ik begeleid ook vanmiddag rond door het museum. Dus u maakt de rondleiding met ons, Ja, hè? ja. U vertelt dus van alles Ja, wat er te zien is. ja. Een blikje naar buiten. Ik heb de mensen nog even bij. Zo. ik zie het museum niet over. Wat zegt u? Documentatiecentrum is Ja. wel open. Dus. Nee, het is helemaal gesloten tot door de week. Na 1 november is het museum alleen maar op zondag open. Hebt u al? Nee, dat heb ik niet. Ja. En waar heb je de informatie gekregen? Nou, algemene volgens mij, u heeft er niet gekeken. Juffrouw, u bent goed. Sorry. U bent goed gepakt. Waar komt u vandaan? Utrecht. Hoe zit u? Utrecht. Uit Utrecht. Maar niet speciaal hiervoor, dus Nee, nee, er is ook nee. ergens stuk in. Ik zou zeggen, u bent goed in de rugzak. Het museum is op dit moment open. Als u het Van wilt Utrecht. en om even te kijken, dan. Het hoeveel man zijn jullie erachter? Oké, 10 daarachter. Wordt wel laag. Ik ben nog steeds. Kent u dat? Hier is de koude grond. Hoi. Komt hier verder. Ja, dat hoeft niet best te zijn, dat is kwijt. Maar hier zijn Als je gewoon zaagt, dan mag je net gewoon inzoomen op de voorwerpen. Dat kent die Jansen hier in de koude grond. Dat ken ik toch wel. Best heb ik nog wat een meegekregen. Dat doen we zo net zo mee. Maar Nee, zo moet gewoon beginnen een keer. ja, petrol. En daarboven komt zich ook allemaal. Ganse boel. En ik denk van de spoed, dat is ook nog een fysieke eer. Je ziet er nog. Waar komt u vandaan? Van de Gullenportel. Gullenperdel. U bent geboren in de Gullenperdel? Ja? Ja. Nee, Geboren en getogen in de Gullenperdel. Zijn er mensen bij die Nederlands praten? Alleen? Allemaal, hè? Ik denk wel allemaal. Ja, nee, dat zal ik. Alleen maar. Alleen maar. Tweetalig zijn het vooral mooi, hè, denk ik. Nee, maar doe nog iemand te kort als ik plat kan? Nee. Dat denk ik ook leuk. Dat is het plat. Geen woord gaat zeggen. Nee. Dus dan nog een keer hartelijk welkom. Ik vind het heel leuk om u te ontvangen. Angelique zal best wel eens vaak verteld hebben over het Afrika Centrum. En door een fijn voor hem oog en borst, dat je vanmiddag een beetje van de omgeving hoe het werkt leert kennen. Meneer met de camera zou ik willen vragen of er niet en zo op de voorwerpen. Ik film gewoon breed. Ja, Stop. dat het geeft hem het Begrijp leuke, ik. hè, dat je... Je zit hier in het Afrika Centrum, maar ook in het Missiehuis. En zo wie dit huis zien veel meer bekend is. Missiehuis, hoe paters vanaf 1892 al wonen hier. Je ziet hier die oude gebouwen. En nu een stuk, ja, dat is nu het bejaardencentrum. Vroeger ook een deel van het klooster. Maar die paters die van 1892 hier naar Afrika zijn getrokken, houden
het idee in Afrika vanuit de cultuur, dus de gewoontes van de lui door te verwerken. En ze hebben altijd gewerkt in dit deel van Afrika. Je ziet hier die hele grote kaart van Afrika. En in dit stuk, in deze lengte, in West-Afrika, hebben ze gewerkt. En ze zullen zich heel erg voor interesseren voor het leven van de lui door. Want als ze met mensen in een andere cultuur wilt werken, moesten ze zich allereerst gewoon verdiepen in de gewoonten en de gebruiken van de lui. Want Afrikanen hebben juist wie ons immer nog gedacht, eeuwenlang over hoe kom ik veel vandaan? Hoe komt van me toe? Waarom zit we hier op deze wereld? Die deden dat op een heel speciaal gedachte op, maar die vertelden immer alles door. Dus als ze kinderen was, dan vertelden ze aan die kinderen ja, wat de stand dat wij ze behuurden, dus wat die over het leven dachten en wie ze moesten leven en hoe ze zich gedragen moesten. En dat deed ze om dat beter te laten onthouden, gebruikten ze er voorwerpen bij. En een kind hier, als je allemaal een beetje door hebt, dan kent je hier al het van die voorwerpen. Meneer, misschien komt het hier maar een beetje korter mee, want achter de rug is het wel goed schoelen, maar niet goed kijken. Ja, kijk, je ziet hier in de Afrikaanse landen, en deze beeldjes komen uit West-Afrika, worden die beeldjes worden niet alleen maar gemaakt en dan met het mooi vond. En weer kopen vaak Afrikaanse beelden en dan verzetten voor zo'n kerst of op een show of voor zo'n heel zuinig. Maar in Afrika wordt dat gebruiksvoorwerp. Als mensen feesten houden, als getrouwd wordt, als iemand gestorven, als men op jacht ging, als men ten strijde trok, als er nummer op belangrijke gebeurtenissen in het leven, er huurden verhalen bij, want ze moesten de lui leren wie ze zich dan te gedragen houden. Maar daar hoorde ook muziek bij en dansen bij. En de pleitjes bij de verhalen, dat waren de beelden, de masters die gedanst worden enzovoort. Ja, dus het is niet zomaar gek. Je vinden ze vaak heel schoon, maar ze zijn niet alleen maar voor het schoon gemaakt. Ze zijn gemaakt om te gebruiken, om dat duidelijk te maken. Goed. Dan zou ik zeggen, kom naar binnen. Dat is jammer. Dan zal het misschien dus, waar toen in de studenten? Ja, nee, waar toen nog in? Ja. Dus dit wordt de schoen. Dat is nu een beetje verbouwd. Het wordt dit in de gang, dit is langs het klaslokalen liggen. Maar hier is nu het museum vroeger. Misschien is Engeland ooit in het Afrika Museum gewerkt. En dan ging het er allemaal over van wie leert hier, wat betekenen veel voor elkaar. Je weet wel dat in de afgelopen eeuw heel vaak lui naar Afrika zijn getrokken. Niet alleen maar voor het plezier van de lui door, maar ook om hier weg te worden. Dus er is een bepaalde relatie ontstaan. Als je er binnengekomen heb ik foto's wellicht gezien van Afrikanen die in oorlogssituatie moet gedruide aarde, lui op de vlucht, wat er vaak hele negatieve beelden van Afrikaans zien. En Afrikanen die vinden dat verschrikkelijk, want ze zeggen dat is wel boer, maar Afrika is zo'n ontzettend goed stuk van de wereld, we kennen nooit over Afrika in het algemeen praten. Dat wil zeggen creatief zijn. Je ziet hier een heel mooi stukje speelgoed. Gemaakt van, wat we eerder zeggen, afvalmaterialen. En Afrikanen, kinderen beginnen al heel vroeg, wordt hun geleerd kijken als ze spelen wilt, maak maar die speelgoed, want daar is geen geld voor, er zijn geen speelgoedwinkels. Maar het steekt in alleen om dat kinderen creëren, maar ook volwassenen. Kijk wat ze doen, is gemaakt voor het museum. Wat je straks maar eens bekijken, dus op de achterdrachtskind, dus die Afrikaanse vrouwen hebben bijna altijd hun kindertjes bezig, want dat is noodzakelijk, want die moeten ze voeden. En dan gaan ze niet al een moed om die kind te voeden, dat hebben ze bezig tot een jaar of 2 weken op de rug gedragen. Maar die vrouw steekt hier in het midden, want tot nu toe weinige stukken die niet uit West-Afrika komen. Je ziet hier de lui op elkaar gestapeld staat. Het is één familie. En
Afrikanen leven niet zo ongeveer in zo'n kleine gezinssituatie, maar die leven in een groter familieverband. Vaak met 30 tot 40 mensen samen. En dat moeten ze ook gewoon. Want er zijn geen sociale voorzieningen. Dus de lui zijn elkaars kapitaal, die moeten op elkaar kunnen rekenen. En dat is niet, die komen wel eens weer en die zeggen dan, vroeger wordt die los. Wordt het nog maar een soer. Nu was het toch allemaal alleen op het stuk. Maar ik moet eens zeggen dat dat niet alleen maar een romantische situatie is. Want als tegen het in die familiegroep redelijk is, dan zullen er een heleboel lui die aan winkeldeur kloppen en zeggen delen. Wij hebben moeten. En dat moeten ze ook wel, want het kan dit zelf ook gebeuren dat ze in het leven was zus, alles wat in diegene gebeurt, dat is het niet alleen. De voogders kregen vaak zo'n klein beeldje bij de geboorte. En dat nemen ze hun ganse leven met. En als ze dan in moeilijke situaties zit, dat zetten ze in de nieuws, dan wordt dat wel eens zo vastgepakt. Hè? En ook niet voor alles. En dan redden we het wel, zeggen ze. Dat klinkt ook stom. Nou, die gedachte, als je erheen kijkt, die zussen ook heel vaak niet alleen maar in die oude buren helpen, maar ook in modernere schilderieën. Dit is een schilderie, dat is gemaakt door Afrikaans, door een Ghanese. Dus die hebben zo'n heldere kleuren, maar het bestaat ook uit donkere kleuren. En wat is de opdracht van u? Om die kleuren tot een geheel te maken. Dus dat ze, dan deze het goede leren. Dat lichte en het donkere van het leren tot een mooi geheel kunnen maken. En het is ook wel uitgedrukt in hele oude dingen. Dit bijvoorbeeld, het is een kleedvullende koning gemaakt. En ik moet er dadelijk, maar dat is al zo er langs op mogen best even kijken of veulen. Het zijn allemaal smalle baantjes. Die aan de figuurtjes, het zijn allemaal verschillende figuurtjes. Ja? Ja, en ik zag al, Afrikanen hebben nooit het opgeschreven, maar ze kunnen dat lezen. Dus de Ashantis, de stam, die lezen ze ook. Daar steekt het in, ik weet het niet. Je weet niet. En ik weet wel dat ik dat springt van het water, dat is de krokodil. En wat zal ik nu doen? Waar moet ik nu naartoe? Nou, en de oplossing is, en de pater heeft me dat verteld, dat is een raadsel, zoals ik kunnen zeggen. Die kwam net een jonge Afrikaan en zag er vraagteken, dat is God. Dus als je Lügen en Rot niet weet, dan stellen ze hun vertrouwen op God. Maar er is ook een schijnbaar, de oplossing van het raadsel is dat de mens zo creatief is, zo slim is, dat er naar der kant kruip en boom heen, die slang die geeft hem nog, die verliest al even weg en die rolt heel vaak gewoon elke dag zien. En dat kan nog hier een beetje van ontdekken. Die leven nu in Afrika. Zo net zelf dat het in sommige landen op dit moment heel slecht is. En de vuilindustrie is er nog niet. Geen WHO, er is geen AOW, er is geen ziekengeld, er is geen werkloosheidsuitkering. Elke dag opnieuw moet de lui weer denken, want wie kan ik aan de kost komen? Nou, en dan hebben ze weer voordeel van een grote familie. De lui kunt dan netwerken, zeggen ze wel. Als toen dit is, dan doe ik dit. En nou, bijvoorbeeld deze, ik ken het beste voorbeeld geven met Tante Signeria. Couture Italienne chez Tante Signeria staat er. Met haar familie heeft ze een huisje aan de rand van de stad gewoond. Ze hebben samen botje bij botje gelachen om stoffen te kopen. Ze hebben een oude machine op de kop getikt. In een potje. En dan kennen ze weer nog een cursus. Snap je? En zo proberen ze het leven op te boeren en gaande te houden. En zo doen we even door. Ja. Kijk maar goed. Nou, op daarna kennen ze door de winkel. Winkel ging ze in de goedjes juist wie niet. Maar in het algemeen wordt alles op de markt
afgekocht. Van medicijnen, van penicilline zal ik maar zeggen. En alles wat veer hier in het westen vaak niet meer nodig hebben. Maar ook alle dure dingen, geluidsapparatuur, weet ik wat allemaal. Dat brengt ze alles tot, ik zal maar zeggen, eerst snoepje toe. Ja? Van kijk, kijk, en heel veel vrouwen, wat in Afrika op dit moment heel sterk speelt, dat de lui in de stad wonen. En dan ook een gedeelte van het dorp hebben ze nog landerijtjes, van de familie nog in de dorpjes. En dan pendelen ze zo heen en weer. Kijk, in Afrika steekt het hier ook niet stil. En als dit is geen verzekerd, begint er ook allerlei gemotoriseerd verkeer te komen. En veel dachten wie voor dat museum hier inricht worden, we moeten ook laten zien wie tegenwoordig de afstand tussen het platteland en de steden kleiner wordt, doordat hier in het westen werden allerlei tweedehands bussen opgekocht. En die werden in Afrika met, denk maar aan die creativiteit, aan oude dingen daar gaat iets maken, die werden dan soms op 3 van zijn oude busjes, weet je wel. En die waren gekend. Nou, dus verdacht ik, en dat vind ik gemakkelijk, een busje, dat voor een oude bus wat voor je kunnen neerzetten, om dat een beetje om te laten zien wie dat gebeurt. Maar niks hoort, hebben dus heel veel moeite gekost, want dat gaat allemaal naar die derde wereldlanden vaak. We hebben door nu opgekocht en willen toch weer opgegaan. En in Afrika is dat een zeer geweldig beroep. Als een jonge chauffeur kan worden van een busje, dan is er de benen, dan heeft er het gemaakt. En dat juist die jongens die wel eens druimen van piloot werden, willen ze nooit geen chauffeur werden. Kijk, ik doe het even moeilijk. Kijk, je ziet er een hoedje. En het wordt in Senegal wordt in masker gedanst. En als je hier nou kijkt, het is modern verpakkingsmateriaal. Dit is dus een modern masker. Dit doet ze dan in de been. Het Senegal namelijk wat in Afrika heel belangrijk is, dat is de overgang van kind naar volwassenen. En dat dat noemen ze de initiatierieten, dus de tijd dat de geleerd wordt wie ze als volwassenen moest leren. En vroeger gebeurde dat zo 14, 15 jaar, dan gingen de jongens en meisjes dan ook trouwen. Dan wordt hun geleerd van wie ze zich als getrouwde vrouw of getrouwde man moest gedragen. Wat die plichten waren en wat die rechten waren. En meestal, net zoals de grote familie, nu in Afrika is het heel belangrijk dat er in die grote families geen ruzies zijn. Allemaal doen aanwezig. Dat is ook in de boom, zoals ik kinderen zeggen. En dat is een stam. En zo deur, ik geloof. Als dit kennis maakt met de Afrikanen, dan zal het Door de noten stappen. wijzen, de beste doen aan beginnen. Die geven het kind, die geven het een pap, die geven het een man. Dat zijn van die boek. Die voelen ze zich nog helemaal afhankelijk van de hulp van vooraf. Dit is een shot van de deur. En dat is waarschijnlijk van een rieke. Dit kunt uit Ghana. En dat is van de Ashanti. En er zit een heel leuk verhaal in. Het beeldje heet Aquara. En dat betekent welkom. En het heeft te maken met het feit dat die zien er allemaal vruchtbaarheidsbeeldjes. Vrouwen in Afrika, die zijn heel erg afhankelijk van of ze geaccepteerd werden of niet, van het feit of ze vruchtbaar zijn. Als toen geen kindjes kregen, dan denken de allemaal niet voor door. Als die ouders, wat voor nou voor iemand zorgen. Snap je? Want er zijn geen open dag. Dus als een vrouw geen kindertjes krijgt, wordt dat shoot. En dan wordt ze soms maar zo'n beetje geduld in het dorp. De honden zo'n beetje bezig, wordt verspelen hoe het is. En heel vaak wordt, als het in het, wordt al vaak aangenomen dat het de vrouw wordt die de oorzaak wordt van kinderloosheid. En dan wordt ze ook teruggestuurd naar haar familie. Dat wordt vroeger genoemd. Nou, er wordt een vrouw, die kon ook geen kinderen krijgen, dus die geeft naar de medicijnman. En de medicijnman, de Afrikaanse dokter, die probeerde hem met allerlei kruiden te helpen, met geen niet. Maar het wordt, zo wie die medicijnmannen, als het een goede is,
die richten zich niet alleen op het lichaam, maar die zeggen een mens, dan is het niet alleen maar het, en dan is hij niet alleen die van als hij ziek is, zijn familie ook een beetje ziek. Hè? En dus als mensen als genezingsrituelen plaatsvinden, is er ook heel vaak een dorp, de gemeenschap, broeder althans stabiel. En dan wordt het wat maskers gedaan. En zo ziet je hier maskers te maken hebben met ziekte, die lichaamsdelen wegrotten. En dan proberen ze door die maskerband die ziekte op een afstand te houden. Dan vragen ze wie is. Dit is al, ja dat denk ik toch al, het is hier in 1892 gekomen, dus dat is al niet zo lang. En toen wordt het al in Afrika gebruikt, dus dat is heel oud. Deze maskers, die hebben we in Mali pas 2 jaar geleden, 2,5 jaar geleden gekocht. Dus je ziet, die maskers, die blijven ongeveer hetzelfde. Die gedanst werden. Right, we poseren. We zitten in dat masker. Die hebben pure muziekinstrumenten weer. En worden hier nog die kleine, dat zijn juist mensen. Ja. In richting wat zeg ik? Je mag heel bedekt die de dieren, want daarom zit je in maskers ook heel vaak dieren. Antiloop, krokodil, enzovoort. Die dieren, vroeger die nu nog kocht en die de natuur leren, ontdekken ze die eigenschappen die ze zelf hebben. Die dus heel mooi in andere jaren doden zijn. En dan moet in de 9e maand spaart op minimaal dat ze een heel grote geest kunnen geven. Een dode te helpen en zijn tocht naar de voorouders. Zo besluiten ze dat, want dan krijgt het erg weer door. En die grote feest, wie beter ze naar de overkant van het leven. En zo'n feest dat duurt soms. Ja, dan moet hij doden, op de een of andere manier willen ze daar aanwezig laten zien. En waarom maken ze die bepaalstand dan kleibeelden? Jonge mannen gedanst. Toen moesten ze wel gaan kwakken, maar wij oefenden natuurlijk ook. En die maakten weer dat we nog horen en dan moesten we proberen dat we aan voeten terecht te komen. Maar het ging erom dat deze maskerdans, als de mens zo was, met dat masker zou dat een slecht veel kijken. Dan zou het evenwicht over. Ja. Ook dat zouden we dan En meestal werden maskers door vrouwen, door mannen gedaan. Maar dat hebben ze in Sierra Leone ook in stand met vrouwen. Dit zijn de vrouwen. En nu zie je in het begin wie ik dacht dat dat een ezel is. Ja, maar die werden dan met hout gesneden en dan heel mooi met palmolie en andere dingen ingesmeerd. En die werden dan heel schoon, dat binnen de voeding wordt. Kijk, en dit zijn maskers die gedanst werden met het gewaad op een afstand te houden. Die zitten ook heel haartjes in, er werden stoffen in de Hier zitten nog hele mooie oude muziekinstrumenten. En dit heeft we hebben ze de Christman hier gehad. Nou, in Afrika, die Sibiros, steden die hebben ook niet onder een stoel. Die hebben ook allerlei invloeden van buiten. En je weet je wel voor, mensen in Maastricht, die hebben allemaal Christman gehoord. Ja, Christman in Maastricht. Hier niet zo direct. Het Christman, en het stukje spied is dat juist wie bij ons oude broeren die, als ze niks verdwijnen, dan mogen ze wel verdwijnen, maar soms is het jammer als je broer in de eigen omgeving of in de eigen streek zomaar verdwijnen, die toch betekenis hadden. Dat is dus een stukje spied. En hier zit ze, beïnvloeden de Afrikanen natuurlijk in hun eigen religieuze opvatting. Maar als Afrikanen christen werden, dan het
toch altijd zo op een andere manier als via dat weer zo'n net. Dat is nog van de derbieden. Die kleine bronzen voorwerpjes die er hier ziet, met zijn gewichtjes een goud te wegen. In Ghana, aan de kust, of zo'n beetje in het midden van Ghana, die de Ashantis, tot dan toe gevonden die dat goud een mooie dingen maar toen wordt dat goud, dat wordt een handelsproduct. En toen deden ze een gewichtjes maken met bekende wegen. Er zit dadelijk door in die kerstjes, er zit afstrakte kunst. Nou, dat hebben ze ook heel goud gewicht. Naar allerlei stijlen. Die lopen zo over een aantal honderden jaren oud. Van hier vreugde de Afrikaanse voorraden van. Wat is dat een nieuwe avond van het christendom? Ik wil niet de Arabieren die met hun handelskaravanen de Afrikaanse samenleving beïnvloed hebben. De slavenhandel. Dus Arabieren en Europeanen en Afrikanen samen hebben heel vaak ten koste van de Afrikaanse ruverhandel. Dus dat is ook door de het is leuk dat je moet eigenlijk zo'n eigen houtje worden. Ah, daar komt meneer Kees. Daar is meneer. Wil je direct even tekenen, joh? De receptie. Tekenen? Ja, kun je tekenen. Ja. Dan willen we veel vrije tijd. Wat voor die tekenen ze? Ja, trek maar tekenen. Je moet echt tekenen. Recepties hier. Chinese boek. Nachtegaalboek. Heerlijk. Wat is dat? Nachtegaalboek. Ja, we moesten de vroeger mensen. Die gaan 60 gulden kennen ze zich niet maken. Aan verkieten nu. Ontzettbare tijd. Geef me maar veel met eigen door. Ja. Heerlijk. Hier heb ze het dingenboek. En ze tekenen, ze hebben ze receptieboek, nachtegaal. Dit zijn de laatste beelden van het Paterklooster. Nu als bejaardencentrum voor de paters. Is nu dan.
Dat kleine is dat al goed? Nee, dat klinkt ook wel zo goed doen. Willy, dat was een teamwerker, man. Hoi. Mooi. Hoi. Je kent ze toch, wie vroeger de Luben zeker worden, hè? Die paddels woonden in de kastelen en de Luben woonden in de hutten. Hè? Het is een... plaats zou zo zwemmen willen hebben. Wat joh? Moet je niet komen met de verjaardag? Wat? Ik heb maar zo lang. Dan is het op elkaar van de Niet mee van. als je die dit is een veulen aan het ja. Ik heb het werk al zitten tegen ze. Ja. En die hebben ze toch terug. Nog verschillende tussen die Jordie moesten. Kom op. Ja, jongens. Nee, het was gewoon veel, het is nog niet meer. Je moet tot de gaten gaan. Tot ziens! Nee, die springen ook goed. Oh, Ja, maar het is toch een rol, hè? Maar ja, dat liep trouwens. Ja, Ja. het is toch een rol. Ja, je hebt hem toch zo. Nee, had ik hem Kunnen mensen, kunnen jullie vertellen waar we hier zijn? Ja? Hallo? Waar zijn we hier? Krinsloop. Kringsloop. Is dat geloof? We zijn hier in Klimmen. Ja, de camera weet dat niet. Ik weet het ook niet. Waar zijn we hier? Hoe heet die zaak hier? Krinsloop. Kringsloop. Ja, maar zeg maar even het ons. Nou, ik denk dat we hier zijn. Rini, waar zijn we hier? De Krinsloop. Kringsloop. In wat voor plaats bevinden we ons hier? Bamholt. Jo en Monique Duizings. Jo en Monique Duizings. Ja. Dus dat is mevrouw Duizing hier. Zit ze goed het buitenland had gezegd? Dat had je toch niet weinig, man? Oh, lief. Dat had je toch niet weinig? Ze hebben extra voor ons open gedaan. Oh, die toeburen. Ja? Meneer Jean, ze hebben extra voor ons open gedaan. Domlu. Oh, ik mag dat. Ik vind het wel goed. Ik vind het wel goed. Een goed fles bier. Ja.
Zo. Die is er aan. Wordt van je toch wel even. Mevrouw Duzings. Kun je eens even naar het vogeltje kijken? Hallo. Kijk daar helemaal nog. Goed zo. Hoi. Dag meneer, wat heb je hier voor functie meneer? Ik ben hier deurwaarder. Deurwaarder? Aha, zonder deur. Wat heb je hier een functie, jongen? Wat moet ik eigenlijk hier doen? Dag meneer, jongeman. Wat moet ik hier doen? Alle maten ophangen. Alle naden wordt ze ophangen. Zeg joh, je zit met de hupje. Goed, het werkt wel. Ik heb er nu wel het nog mogelijk, hè. Hoe heet jij? Wie is de tweede operatie geslaagd? Tim. Wat voor een klas zit je? Ja? En trekt dat niet meer uit. Wat? Tweede klas? Ik heb niet met De vierde? Vier. Groep 4, tweede klas. Wat voor school zit je? Nou, zo'n broer dat Oh ja, Wat voor plaats? denk dat net terug. Wat voor plaats school zit je? Maastricht? Heerlijk? Hallo? Meer. In het meer? Dus we zitten hier in Te Bannend. Gemeente Te Bannend hier, hè? Wat ik niet goed hou. Ja? Wat goed. En dat is je vader? Ja, misschien zit de deur. Ja? Is dat je vader? Zit de deur moeten. Ja, ja. Als stok Je moet stok niet zie je verder nog vragen. halen. Dus dit ding een pap hier verder over. Jules is zeker 20 jaar door. Nee, ik ken niet. Ik ken niet zo lang. Wat ik niet aanleggen van die twee, hè? Die waren 74. Jullie moesten die film hebben? Dat is toch Joost daar? Oh joh. Is dat dus ik zeg? Ja. Ja, moest ze prisje willen maken. 74 gulden. Ja, ik weet het wel, joh. Een oor loopt die. Er zit een pap hier, denk ik ook. Het is vrijblijvend, hè. Pas op, hè. We moeten even voorzichtig zien. Is mevrouw ook van Te Bannend? Ja. Ja? Kom nu, jongens. Morgen zaalvoetbal. Dag juffrouw. Uw dochter? Ja. Wat? De plankje heeft hangen. Weet ik. Nee, maar met één opschot op het terrasje dan. Is het een voetballer? Is het daar? Eerst daar open. Ja, de Twitter zien op toe. Twitter zien. Ja, dan de tweede kerstdag. De eerste kerstdag is voor ons. Ik heb kerstavond toe. Kerstavond en de eerste kerstdag. De tweede kerstdag om 7 uur. Dan wil je eens goed Mag ik een tonic nu mevrouw? Mag ik een tonic? Weet je hoe ik dit In een mummen zitten. Nee, had toch een beetje licht erin. Wat? Had nog het licht erin. De koffie kan je zelf ook zien. Doe dat nou levenswerken mevrouw? Nee, ja niet. Oh ja, niet. Wordt dat een spaal bij mij naar de beneden? Ja. Dat is nabo u. Dat is mooi, hè? Ja, dat is... Die kent die van u, die hebben we gewoon bij Nee. Ja, ken ik dat ook? Oh, ja, ik denk wel, dat is wel zes. Oh, je doet dat ook wel. Waarom is het Ik denk wel, hè? Dat niet? Ik weet het niet. Dat weet ik niet. Dat was goed als van je. Ik wil dat horen, dat is... Ja, oké, dan zijn ze wat eten. Ja, nee, ja, ik hoor het ook. Vrouw, je hebt het natuurlijk niet. Laat het aan een moeder overstaan. Wacht eens even, de indruk zit te veel, hè? Het zijn een paar dagen.
Ja, dat is het. Ja, dit is eigenlijk een stukje verzorging. Op zichzelf even laten zien. En ik ben nog gaan zitten. Oh. Toen had hij nog een spel. En die had het net. En hij zei, ik kan net goed voor zijn lachen. Pizza, ja. Ik vind het maar af. Ja, zo af. Hoe op mij af? Maar wat zelf van ons gehoord, hè? Deze maar zo en verder. Ja, Daar ben ik wel van nodig, hoor. En deze doen we te verder dan. Jo. Als je weer gewoon met je zwommen was. We hebben het wel even nat gemaakt. Ik heb 2 keer gezien. Bij de knoppen in nat. Kan ik het niet eerst keer uitgaan? Die ken ik. Dat was goed. Ja. Oude bergen gewoon nog. 4 dag. Ja, als je iets die uitgaat. Laat maar zo. Kiers.
Dus op de kortste kant, ja, dus de onderkant van de nachtstoel en de onderkant tegen de rellijnen. Ja, nou, dan deed ze, pak ze de hendel en deed ze het ook op. Dit is het aan de niks, maar. Ja, ziet niet, dan pak ze even wat. Alles van. Nou, dan haak ik even op, het is gewoon even een hand. Hier gulp, hè? Dan pak ze niet. Je weet het. Links en rechts. Dus dat is geen kabel. Dit is precies dat. Dag mevrouw. Hoe vinden jullie de zaak hier? Mooi. Mooi hè? Nou, zo hoor ik zeggen. Wat dit van hem? Dat loopt nu nog eens verkeerd, hè? Alles zit erop. Zit erop. Ja. En ons ja, hier in het winkel staan. En een half post. Dag meneer. Hoe vind je nog deze zaak meneer? Oh ja, leuk hè? Mooi hè? Moest even wennen wat. Ja, begrepen. Kinderen toch. Wat ik hoogste die schermen kan. Hey, opa? Ja, nee. Nee, heb ik net nog. Dan ziet ik het zo. Nee, had ik net. Dat is de keertje wat ouder. Ah, dan ging het daar lang en zo. Lekkere gebakken visjes. Hoi. Hoi. En hoe vind je de zaak hier? Geweldig hè? Ja, ja. Alles bijeen, kind ze beginnen en dan hè. Middag, ja. Ik denk wel dat het ook te klein is. Ja, wat ik Mag ik gewoon gaan? Nou, doe maar rustig, doe maar rustig. Anders zou ze alleen voor de blokken staan, ja. En hoe vind je het hier? Nee, vissaasje. Welke? 6 graden of het, hè? Ik heb niks van een 6 graden. Nee? Niks. Ja, dat is gehad. Ja, kan ik wel. Ja, alles is weg. Ja, met Zo. Prima, prima. Goed zo.
Hoi. Dank u. Bon. Als ik een vraag mag stellen, hoe vindt u deze zaak? Daar zit toch wel lang erop, dus is dat niet meer naar hier. Ah, daar mevrouw jongen, hoe vindt u? Hoe vindt u deze zaak mevrouw jongen? Hoe vindt u deze zaak? Nee, dat lukt niet, dat lukt toch niet? Ik durf niet slapen. Ik weet niet straks op Philips te roepen. Ja, hè? Zolang het zo niet kan, blijfste. Dat is gewoon. Jongen, je kunt nog meer als je niet huur. Oei, oei. Dag jongeman, beheerst door. Huh? Dat is ook niet in de nieuwszaken, hè? Nee. Ja, wat tijd, hè? Kun je hem daar doen? Allee, daar. Goed. Dat was vroeger Huub Kussers. De groenteman. Die voorin hierin zat. Van het bedrijf Kussers. En nu is het La Petite Marché. Vers op zijn best. Nou goed dan. Hallo. Hoi. Hoi. Zo mensen. Dat waren de beelden van weer een nieuwe winkel in het winkelcentrum bijna. Bon. Hier, joh. Bon. Oh, met dat brekje, om maar erin. Veeg maar op. Is het warm, dus koud. Zo. En zo was het toen.
goed nog eten. Hotel Overlander. Ja. Hoppa. Dus de maandag kwamen die stortdingen. En donderdag kwamen ze storten zijn. Aha. Maandag kwamen ze die vloeren liggen. Wie? Maandag. En de donderdag zei de storten. De chef. Ja, ik geloof dat ik bier had. Wat? Wil het niet vroeg zijn? Ja, is. Ah, dat kan je goed wel. Ja, ik zou wel wat denken. Alles of niet? Zo. En zo. Halleluja. Blikveld. Ja. Niet te trappen, hè? Waar is het gewoon? $20 26 jaar. Ben je de opnemen, Jacques? Ja, ja. 26 jaar begonnen. Dat is een schön apparaat. Zo. Hoi. Daar. Voor dit geld weer water. Ja, en dan zeggen ze niet te vertrouwen. Oh ja, dat is en dan zullen ze goed vallen. Ja, dat is nog wel.
dit, ja, Abby. Kom ze langs. Kom ze niet langs. Nee, dan moet ik helemaal terug, want die was deze grap, hè? Ja. Nee, dat kan eens genoemd worden. Hoe hadden een grijze.
we moeten toch dat ganse stuk oprapen. Dus. Ja, zo, dus ga maar op. Ja, ik mag even. We kunnen met die grote wagen te lurren op. Buurman naar links. Wat wacht hij? Wat wacht hij? Wat? Hoeveel kilo wacht hij? Hoe zwaar?
Ja, maar pas op, hè. Ik weet, moet je het vertellen. Omdat ik de film, dat ik vroeger ook gefilmd heb. Ik heb die nog toen in het bed gegooid, die loopt, daar willen we stieren op het paard. Voor 1000 gulden. Ook dubbel laag. Ik zit de film vanaf 47 van geluk. Op je snijhaag. Ja. Als hij afvult en dan vult ik op de knikker, dan is het rijden. Dat is het. Door een pan heen. Ja, ja. Ja, ik heb het. Ja, hoe gaat dat vlot dan? Ik had wat vergeten. Aha. Ja, maar meneer, mijn ogenblik niet. Ja. Boer. Heftig hoor. Oh nee. Ja, want wij scooteren en de brommer. Zet hem maar horen. Hoi. Het schiet op nu, hè? Ja.
Ja, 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 ja. Ja, ja. Dat toch gewoon. Om me wat horen.
Hoe is het met u? Goed hè? Zo, dat is een opname bij Jos Wijnen, zal ik maar zeggen. Als je in Gulpen zegt Wijnen, wie is dat? Ja, dat ben ik hè. Als je dan zegt Jos Wijnen, dan weten ze wie het is. Precies. Meneer Wijnen, Daar staat mijn naam ervoor. hoe bent u op de idee gekomen voor in Gulpen u zich te bevestigen? Wat is centraal lag in het Limburgse land. Dat is de voornaamste reden. Ja, u hebt vroeger in Margraten gewoond? Ja. Klopt, hè? Klopt. Toen bent u naar Gulpen gekomen. Klopt. En bent u hier? Nee, eerst op het andere pand. Ja, dat heb ik ook, dat weet ik. Maar nu zit je in het nieuwe pand. Nou zit ik aan dit pand, dit pand wat te koop was en voor ons erg gunstig was voor de... Heb je hier komen wonen omdat veel geld geweest is hier of zo? Of zo? Ja. Nee, dat altijd niet. U bent hier werkzaam? Ja. Bij Jos Wijnen? Ja. Ja. Al meer dan een jaar. Al meer dan een jaar? Ja, Als u nu zo hier zit en u denkt aan voorheen terug aan die bank, allemaal dat geld hier, hoe voelt u zich dan? Oh, ik heb er niks van gevonden hoor, dus... En meneer Wijnen heeft ook geen geld gevonden. Nee, neem maar oude sleutels. Sleutels? En neem maar heel veel sleutels. Je kunt ook, ja, je kunt kluizen gaan verhuren, hè? Ja, ik wou ze gaan verhuren, ja. Ja. Prima. Ja, maar mijn kamer is daar. Ja. Of in de volksmond Jos Wijnen. Ja. Hoe bevallen u hier zo in het nieuwe kantoor? Goed. Goed. Geen spijt ervan? Geen spijt ervan, nee. Zo. Nee. Als ik vragen mag, waar bent u geboren? Ik ben geboren in hier. In hier? In hier. In hier van hier. Dat is bij Maastricht. Bij Maastricht, ja. Dat is dan Maastricht geworden. Ja? En daar heb ik 4 jaar gewoond. En daarna zijn we verhuisd naar Heerlen. Daar heb ik gewoond tot 1975. En toen zijn we verhuisd naar Margraten. En van Margraten naar Gulpen. Naar Gulpen. Ja. En u wilt niet meer weg uit Gulpen? Oh, dat weet ik nog niet. Dat weet ik niet. Maar voorlopig niet, van het bedrijf is hier gevestigd. Dat denk ik ook wel. Ja. Zo. Ik heb geen problemen daarmee, joh. Maar ik was. Nou, ook niet, hoeveel. Ik zal best even niet. Dat is een opstoot. En laat het geluid erop toe aan. Ja, ja. Dat is alleen maar Gendo. Dat is te. Nee. Wie heerst u? Pietje. Zeg eens meneer, wie is u heersen? Wie heerst u? Pietje. Pietje? Ja. Pietje van de Hamerix. En wat voor klas heet Pietje? Je 2. ziet nog in de broek, ik ken het niet, de school gewoon hè. Nog niet op de bewaarschool? Nee, geen in de school. Zaken geen in de school, ja. Oh, je dat niet aan het school? Nee. Wat heb je aan jou doen? Doe dat paterkleed aan. Zal ik jou de weg om die deur rood te maken? Ja, is goed. Mag. Interesseert mij de voor een paar zo. Jong, drink de cola leeg.
Dat is niet leuk. Goedemiddag zwemmen. Aha, vertel me wat dat verder. Ja, sowieso. Dat staat gedaan. Alles? Ja, dat staat nog gedaan, hè? Ja. Oh ja. Het biedt niet. Ja, dat zeg ik. Nee. Dat kan je zo doen. Nee. Je hebt tegenwoordig nog een apparaat dat je niet weet meer wat het is. Ja, daar hoor ik niet bang voor. Het is Philips, hè. Hadden we een waardebond op aan? Nee. Nee, wij gaan Er zit er geen oude gulpen in, hè. Nee. Nee, moet ik zeggen, dat kost ik een keer, hè. 14. Hoe komt dat vandaan als ik vraag me? Ja, in Hoeve Valkenberg, maar vanaf komt zich van Vilt. Van Vilt, dat is ja Scotby Valkenberg. Ja. Vilt. Vilt. Dat heb ik gekend in de U-Bach, heb ik gekend. U-Bach, ja, U-Bach. Ja, daar wonen we over U-Bach. Ja, daar wonen we te veel, hè. Ja, dat is er goed Ja, geworden. dat wordt. En die schrift, nee, die schriften gaan nog gulpen, voor gulpen. En gulpen. Ja. Ik schreef me niks voor gulpen, ik ben niks. Dat weet ik. En heeft er ook nog niks. En nog niks eerst. En niks hebben. Ali. Nee, maar dat wil ik wel niet maken. Niks hebben. Ik ga nog te wagen vals parkeren. Ja. Mooie reclame op de televisie. Ja. Maar lukt niet. Voor volwassenen, kinderen. Alsjeblieft. Dat wordt het goed. 15, 17, Het borget van nu horen. Van nu horen, Ja. nee. Nee. Dat moeten ze nog goed vinden. Ja, weg. En 4,25 alsjeblieft. Heb je een klantenkaart mevrouw? Nee. 4,50. En nog een proefje, alsjeblieft. En bedankt. Graag mevrouw. Kijk mevrouw. Oh ja. Ja. 1 tegen 7. Hetzelfde. Alleen is het gewoon niet als het vrij eens dragen, hè? Dankjewel. Normaal is het zo. Maar als je een tafeltje erbij, dan wordt alles verdoezeld. Als er direct 10.000 gulden erop op stond, bij wijze van spreken, en er is een klavertje bij, dan krijg je 20.000 gulden. Franse kaart, heb je die? Nee. Mevrouw, wat denk je nog eens van dat zegt 10.000 punt of 10.000 gulden? 10.000 gulden. Kiezen daar, mensen Als zeggen. het 3 gelijken als je 10.000, Ja. dan 3 keer 10.000 gulden en een klavertje erbij, dan krijg je 20.000 gulden uitbetaald. Kom eens kijken, wat is dat zien? Wie steunt dat 20.000?
Ja, ik zie het. Dat is al weet ondergenomen. Die is de nullen had toch al? Ja, nullen, ja, nullen. Oh, die is het kratsen erop. Aha, chic. Pindakaas. Welke avond is dit nou wel weer, ja. Dus 1 keer 1000 geld en 0 te winnen. Achter die 100 daarboven. Ja, ja. SS. Mensen voor dubbeltje geboren bij kiezen een kwartje. Ja. Mensen voor dubbeltje geboren bij kiezen een kwart. Oh, dat kies ik Dat wel. is een Is dat niet mevrouw Beuken wat ik hier voor me ga? Nee. Ja? Nee, nee, mevrouw Beuken is op stap. Oh. Dat is beter, joh. Veel draait ruilen. De kinderen aan het opholen. Oh. Dat is niet zo op stap, hè? Dat is niet zo lang goed. Dank je. Dag, Jules. Dat is het wel eens. Goedemorgen. Goedemorgen. Samen. 12 keer 20 jaar. Dan je nog niet hier bent. Ja, dat is Philip is hier ook. Nou, daarom, Jules. Kom je dan, dat gewoon echt goed komen. 12 keer 20 jaar. Huh? Het werd vastgelegd. Ja, daarom, Jules. Daarom zijn we boven hier. 24 jaar zeggen ze, kijk dan even naar Riet en even naar Arte. Het leeft. Dat is een dokter overschroppen worden. Ja, die gedaan hè. Bedankt, hè. Alsjeblieft. Goedemiddag. 4,45 alsjeblieft. Zeg maar, ja, wel in je punten. Gewoon op je punt. Alsjeblieft. Ik kom 4 fly halen, besteld op Drukmond. Ja, 4 handen.
Je hebt veel honger voor ik, hè? Nou, een kilo lust ook wat als je terugkomt. Oh, dat 4 stuks. Nou, even voor zijn eigen ook nog om op de cholesterol. Nee, dat is wel juist gebakken, dan kan ik er niets meer. Jullie Terugkomen. Ja. Moest nog een term liggen? Is dat raasje? Zo. Goedemorgen. Morgen. Morgen. Had je luisteren? In 1960 stond deze oven, wat u nu ziet, hier aan die kant. Nee, toch? Hier toch? Toch? Wel, stond je nog Noord? Ah ja, dat is het. Oh, dan zit ik in de kookbaan. Dat is al 84 jaar geleden. Is dat nou de derde generatie Ortmans? Jawel. Jawel, hè? Want de pap van die goos, van de pap van hem is genomen, hè? Daar hebben we nog pap hebben genomen, dus de derde generatie. Bakkerij Ortmans. Tegenwoordig chef, doe het er zo. Ja. Als er niet voor gegeten is, dan... Dat is dat leuk, ja. Kijk eens toch. Honger had ik ook al, maar niet eerlijk. Rijksweg in Gulpen.
Ik heb ze lang in het stroop. Dag meneer. Voor de trap? Ja, dat hoop ik tenminste. Wat? Dat hoop ik. Gewoon niet geschoren, nee. Wat blijft? Het is geschoren. Oh, dat is de zet niet. Ja. Hoi? Schön gefilmt. Ja. Maar was nog broodjes? Alles wat samen. Nee. Nou. En die griezenbeetjes, heb je één nog? Ja, echt. Ja, weet. Waar is dit? Met geen huis. Nog 3 weken. Die is wel een klein steltje. En hè? Want 2 broodjes nu natuurlijk. Er had 5 broodjes nu. Ja, nee, beter maar. En dan zakken? Nee, en eetbaar. Eetbaar en het stofgoed en een griezen van mij. Dat is tegen een beetje. Dat is vastgelaten ook. Frederik. Ik heb het niet gehoord, wie hoort het? Frederik. Frederik? Frederik. Of Frederik? Frederik. Of Felix? Nu weet ik het nog niet, zeg het me nog niet. Frederik. En die is toen met de achternaam. Achtmans, heest u. Is dat niet van het Bekkeren geholpen? Ja? Achtmans heest u. En wie oud is ze? 16. 6. Ah, 6? Ja, maar dat bedoel ik. Is dat 12 graden? Ja, maar misschien nog wel leuker. Ja. Tweewoord. Zwaar. Zwaar? Ja. Nou, de weer, staat al die andere. Harderwiller. Kennen ze wel het titel? Harderwiller. Konski. Zijn de schönste opnames met broedigen, denk ik. Ja. Wat heb jij liever voor brood, zwart of wit? Ik eet met zo'n zwarte brood. Net zo'n zwart brood. Ja. Zo. Geen griesbrood. Ja. Oké. Nee, we moeten toch een gereed maken met eerst. Dat is zout. Ah, dat is zo. Oh, langzaam van. Dat is bij Krierbig erop gaat en we hebben geen nog liggen helemaal. Oh, ik vind het wel een ding. Dat is toen ertussen bij je.
Dat pand, Gullikers, is meer verkocht. Van hier om de winkel. Dag meneer. En nu? Wat is? Het is de eigenaar hier, pap. Ja. Nee, hè? Ja, dat is goed. Heel verhaal. Wat is? Het is van mij geworden. Ja. Rood of? Wat is? Van het rood of? Van het rood, ja. Rood, hè? Ja. Zit er veel straat van erin, hè? Ja, maar een kleine brood weer. En dan gaat die winkel beginnen, is toch? Ja, de dochter, hè. De dochter. De dochter weet je, de ene boven en de andere aan de winkel. Mooi. Dus daar zit een pap van die dochter in. Ja. Zit verhoogd erop. Zo ja. Vroeger waren het Gullikers. Waren het Gullikers, hè? Ja. Ben je ook op de camera? Heel erop, ja. Als je het brief zeker voor die moer. Brief? Als je een brief krijgen voor die moer. Wie de brief? Dat is niet zo te tekenen. Voor wat? Dag Jan. Ja. Dus die keuken staat op uw grond? Ja. Die keuken staat op de grond van pand nummer 2. Van Gullikers? Ja, van Gullikers. En de ganse hoek is van dat pand. En dan zit er met in de gemeente deed daar niets over dat het slot nog te hebben. En dat is feitelijk dat is onleefbaar. Dat klopt. Ja, wat de gemeente heel uitstoot. En ze hebben nu de stroom, de gas laten afsluiten in het pand. Ja. En de stroom, dus ze willen er nog 10 jaar zo laten liggen. Zo hebben we dat gemaakt. Dat is allemaal van die lui wat die niet voelen. Geest je ook weg. Gullikers? Nee. Boegels? Boegels. Dus dat is Boegels? Alles, alle bijskanten. En dat taakje? Dat is van ons. Van u? Ja. Dat is allemaal boegels. Nou, dan was het dan in de gemeente zeggen dat ze eens moeten komen kijken. De goede burgemeester wat zo is voor die oppand. Deuren nog stiekem binnen houden. Niet veranderd? Oh ja, en dan begint ze maar eens. En nu is dat gar niet naar het pand te zeggen is van. Nee, en ook wat de gemeente zal maar dit in principe nog vuur geloven. Want ze zagen dat pand wel verkocht hoeft. En dat moet ook. Niks. Ze ging een stevig kook. Ja, veel ging nog niet te zuiver. Ik heb al wakker gehad, ik weet wel. Die kazenen hè? Ja. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Mag ik shamroet? Mag ik shamroet? Wie is met de voetbal in Israël? Wie is met de voetbal in Israël? Goed, volgend jaar aan het feest. Wat blijft? Volgend jaar aan het feest. Ja? Hand voor feest, hand voor feest, hand voor feest. Hand voor feest, hand voor feest, hand voor feest. En dan Dan krijgen we de nieuwe zaak. Hier op de markt in Gulpen. Je ziet daar Papa Gent. Ja. Wat zegt de camera? Oh, daar zit het wel. We zitten hier in het pand van Jan Kronenberg. Jan Kronenberg. Nu, kom maar. Nou, Kom maar door. Maak niet zo. Kom, we doen het kan zijn. Zo. Meneer, wat kost het bij? Die zijn alleen voor de decoratie. Oh, zo. Die heb ik niet in de verkoop. Zag je ook niet. Uitvoering voor me. Kost dat even. Tientje. Zeker. Kijk, maar gewoon mensen die toe moeten laten vliegen. Dat mag niet zijn. Ah ja, ik zie. Vroeger was hier slagerij Frank. Vanaf slagerij Meertens. Nu is het een boekenhandel. Zo. Hoe vind je dat aan de boekenhandel is? Vind je dat?
Ja, smaken verschillen. Ja, nee. Hè? Komt die hier te wonen? Nee. Nee. Ja, Ooit? ik werk hier alleen. Ah, werk alleen. Tja. Dit is mooi. Voor mij smaakt, ja. Ja, maar als we de video hebben. Je filmrechten, dus dan moet je niet opzoeken. Ja, daar heb ik geen rechten voor. Kom op, ik kan het niet schaden als je het niet schaden. Die planken, die balken, kan ze voor bij de architect leggen. Ja, weet ik dan, maar heb ik ze daar gelegd. Maar ik spel het ook. Ja, ja, was goed. Nou, het vul ook aan. Ja, hoe je zeggen, ja, dat zie ik wel.
Baba. Bon. De woningen. Begint het te redden, jongens. Het begint gek te werden. Ja. Hier zitten we op de eerste verdieping. Dus we gaan begonnen. Bon. Daar zal ontkend dat het de Nederlandse staat heeft. Kijk eens hier. Aan de overleving van Fokker. Het heeft een woordvoerder van de Duitse politie laten weten. Naar aanleiding van... Ja, hier zitten we in het schuine van het dak. Ja. We hebben een balkonnetje. Dit is het balkon. En we hebben een blik naar onder. Is er een stuk moet we vergeten. Ja. Hey, Hotel Overlanden. Ja. Gezien we de eerste verdieping hier. Keuken, zitkamer, balkon. Ja. Ja. Gulpen. Ja. Ja. Ook nog een grote in de zijkant erbij. Ja. Iets kleiner is onder. Ja.
Dat is hier het kunstwerk van Jean Heinendal vroeger. Hotel Ons Thuis. Ja, denk ik. En nog een. Hier komt nog eentje. Dit is de uitblik op het balkon van de hoogste verdieping. Ja, dan komen ze met een vlaar. Nou, dat is achterin. Ja. Dat is pluimen. Ja. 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 Ja, dan moet je er niet filmen, maar van niet zeggen. Hè? Nee, nee. Ja, dat moet dat niet weten. Ja, filmen zelf maar nou. Heb je leeg genoeg? Ja. Ah, er zitten echt goede badkamers, ik weet niet of die allemaal gehad hebben. Nee, hè? Niet allemaal. Een douche. Huh? Dus dat is de branduitgang hier. Daar ligt je ook pluim tussen. Oh, die oude wordt verkocht. Nog eens zo. Ja, leuk. Hoeveel woningen zijn die? Het zijn 10 woningen en we zijn een jaar geleden begonnen met bouwen. Ja. En 10 woningen? Het is niet verkocht en dat is gans bovenaan. Boven de pand is niet verkocht? Ja, het is geen penthouse geworden. Het is gewoon een enkel woningschip. Dan wordt er dus de eng te koop. Dat is één te koop nog. En dus volgende week zondag, 2 september, is kijkdag. Dan kunnen Ludus komen kijken. Ja. Maar de wordt één pand boven, hè? Eerst voor Eén dat wordt de woning. bedoeling, omdat ze alle twee niet verkocht worden. Dan Ja. moeten ze er één van maken. En hebben er nu er 2 gemaakt ervan. Dan moeten wij maken. Want vroeger, ik geloof, we hebben een prijs gehoord toen van 4,5 ton. Voor de penthouse, dat kan kloppen. Ja, hè? Dus en nu wordt dat opgedeeld. Nee, toch niet. Ja. Oh. Alle keer een stuk vla. Daar is er vla bij de goud. Ja, dat hebben we nog niet. En geen met ze. Zo, vroeger balkon. Hier is een bol.
We bouwen toch goed in de rotte. Oh. Dat is hem man. Dag meneer. Dag. Zwart werk meneer. Goed zo. Het blijft in de lucht. Ja. Oh ja. Als ze mij goed vinden, toch niet belogen. Zo. Hier komt Max lang. Gaan we met dezelfde stuk. Filmen, dus wat? Hè? Lief dat snor? Zo, hier komt Max met de vroege motorshop. En nu weer Max van Radio TV. Ja. Bier. Oh, nee. Hier staat veel werk. Jongen. Die moet staan. Neem je aan, die moet staan. Ja, ik zie het, index.
Pak de servicecover. Van motorshop naar radio tv. Maxa. Bah. Baba. En meneer, nog niet getrouwd? Nee hoor, nee hoor. Nog steeds vrijgezel. Goed zo. Hou het zo. Want als je gaat trouwen, dan moet je een radio kopen, een tv kopen, een wasmachine. Onderblijft motorzaak, hè? Ieder onderblijft het motor. Ja, ja. Hoi. Ga gaan. Kom, dan gaan we. Ja, wat zeg ik? Zullen we maar buiten woord zeggen? Ja. Ja. Begint. Begint dan. Ja, zeker. Ik heb gepaard met een film. Van een stier. Ja. Dat zijn de beelden van vroeger Café Sport. Er werd nog heel gewerkt. Van horen zeggen, Sint-Bertus. En zo door en zo. Die Sint-Bertus hebben hier erop. Wat blijft? Sint-Bertus ging het open. Misschien. Misschien. Proberen. Ja. Ja. Dit was de zaal van Sanko vroeger. Ja. Hè? Oh. Goed. Wat nog ziek maken? Ja.
hier zien we dan binnenkopen Gulpen Maxwell. Gulpen krijgt weer een nieuwe zaak erbij. Er staat wel nog wat motornamen op. Gaat u aan meneer, gaat u aan. Goedemiddag. Hallo. Kijk eens hier. Dag meneer. Goedendag. Hallo, alles goed? Prima, met u ook? Komt beter. Dat is dan de nieuwe zaak. Dag van Gulpen. Dag van Gulpen. Of nee? Ja. Dat is dan Maxwell. De Gulpen, actueel. Ja, die. Hier ziet u het inventaris van Maxwell. Is gearriveerd in Gulpen. De mensen zijn er druk bezig alles netjes te plaatsen. Zo. Dat zijn de heren van de koeling. Kijk. Ja, tuurlijk. Hè? Ja. Mooi. Wanneer denken jullie open te gaan? Vierde. De vierde is Sint-Hubertus in Gulpen. Ja. Mooi. Alsjeblieft. Ja, dat is een zaterdag, hè. Dus Sint-Hubertusmarkt in Gulpen, 1995. Ik denk Maxwell hier in Gulpen haar zaak of haar poorten te openen. Ik heb al gefilmd toen ze aan het breken waren hier. Oh, ook al? Ik heb al een film van de motorshop hier. Ja? Dan doe de chef hier. Nee, dat was allemaal waar. Ja, gekend toch? Nee, nee. En ja, wat. Even zo. De grote container. Zo. Zo, ik heb dit minder. Dat zijn nieuwe ramen. Zoals je ziet. Of zo dadelijk, maar. Ach nee, hè? U gaat goed vooruit hier, hè? Ja. U maakt hier meteren. Ik hou de dag meer. Nou, nieuwe ramen erin. Nou, smeedmeesterwerk. Nou, gereedschap filmen. Maak hem nog een linkske. Dat heb ik gedaan toch? Hoi. Dag meneer. Alles goed met u? Ja, met u? Hoi. Daar komt de baas. Hoi. Hallo. Ja. Hallo? Ja. Daar staat mijn telefoon. Ja. Oké. Mooie ramen erin, joh. Ja. Kijk zo erop. Ja. Max, wil je de saus erop? Die horen het. Ja. Hoe zit ik erin aan? Eerst nog? Nee. Max wil alles. Je mag even waken. Met jou, had je me gepiet? Ik heb net alles op.
Hier. Dan de wc's. Die zijn hier beneden. Vroeger waren die boven. Hier zijn ze verhuisd naar de kelder. Prachtig. Mooi gemaakt. Als het bier zo smaakt als het hier uitziet, jongens, dan hebben we geen problemen in Gulp. Ja, mag ik het zo stellen? We gaan hier even verder. We bevinden ons hier nog in het vroeger Café Sport. Ja. Hier hebben de mensen werk verzet, ondenkbaar. Hier is alles vernieuwd. Tot de stroom toe. Alles. Ja, verwarming. Ja, dit is nog wel te zien, maar licht is zwak. Of dat wijnvakken zijn geweest hier. Wijnvakken. Ik denk het wel. Gooi een blik naar de trap. Je kunt zien dat ze hier niet geslapen hebben. Ja hoor. 30. Ja. Zo zit het toe aan. Ik heb al geweest. En ze zijn verwarming weer. Daar liggen de buizen. Dan komt een meneer naar beneden. Dat waren voor mij de laatste blikken voor vandaag, de 30ste van de kinderen. Mag u werken? Moet je van werken? Ja. Ja, ik wel. Ja. Dat is wel. Zet hem met een zwaar op beeld, jong. Historisch moment. Amal. Ja, jongens. Hier is openingfeest hier. Aha. Ja, Maxwell in Gulpen. Zaterdag de 4e is de opening Je wil ook te zien, hè? van Maxwell. De film kreeg voor ooit te zien, joh. Huh? Meneer met de vlaggetjes. Ja. Ja, ja. Zondag is het primeur. Wat blijft? Zo. En beveiligd? Wat blijft? En beveiligd? Prima. Ja, hè. Maar ik zie dat je Samsung en naar baas een video goedkoop los kunt krijgen. Dan zit dat gewoon. Ja. Zo.
Openingsfeest. Aha. Makkelijk. Ja. Als het klinkt, is het koken met de clipsensleutel van Teval. Eén druk op de knop en hij is open. Eén druk op de knop en hij is dicht. Door de korte kooktijd blijft de natuurlijke smaak van vlees, vis en groente perfect. Nu naar McDonald's voor heerlijke kipkuifjes. Dit is NOS met het nieuws. In Zuid-Afrika is de voormalige minister van Defensie Malong samen met een andere hoge oud-militairen gearresteerd. Oh. Ja. Mooi. Dus dit maar uur taak. Ja. Huh? Probeer wat aardig. Ja. Als u luistert, dan is het echt een reisgebied die echt zo live overkomen, weet je. Als die mensen die zie je staan echt zo goed. Nou, mooi. Neem van ons zo. En het bovendien. Dit zijn de beelden van Maxwell in Gulpennieuw. Maar dat weten we gewoon. Voor mij gewoon terug plaat leggen, joh. Ja.
Of dit de lage uur. Zit ik vrij hoor. Dit lag even te laag. Jawel. Nee, hij is geraken, dit is kans. De vrouw met de bloemetjes. Ex-rol van Whitney Houston. Nu aan de 06 3. 3 dat is goed. Ik kan niet meer. Dat is een schöne hond. Ja, ik ben zo zeker. Kom maar. Zeg het met bloemen. Nou, is dat Jacob verder. Hallo. Jacques, film minuten. Ja, zit dat daar verken? Zit dat verken daar? Voor nu moet je filmen. Ja, dan zie je mensen. Okay. Ja. Oh, dat was een minuten. Oh, leed toch de hoed af. Toch de hoed af. Ja, hé. Hoi. Hoi. Hoi, hoi. Ja. Kom jongens, hier. Pak hem hier. Hoi. En misschien 34% komt. Dag mevrouw. Goedemorgen. Je hebt wel inkopen gedaan bij Maxwell, zie ik. Wat bleef? Je hebt wel inkopen gedaan bij Maxwell in Gulpen. Ja, prachtig. De man kan niet met een lange baard. Die datumstrook zetten. Nee, dat zet ik. 169. Ja. Ja, is van ja? Kom on, hoor. Ja, dat mag je zelf Ben gewoon goed kijken. Dat is Peter. Hoi. En ik kom nog een Nou, eens kijken. Zo ja. Ja, die is schön, hè. Ja.
mooi. Ja, ja. Hè? Nee, dat moest ik. Ga... Wat moet hij doen met? Ik ga het. Ja, je ziet. Ja. Ik vis terugjes met de straat. Ja. Die werkt nog geen ook. Ik? Nee, maar de stippen net. Dat is mijn gewonnen. Nee, max maar. Dan komt de kant op. Ik doe het al toch? Ik heb 2, 3, 4, 5 en dan gaan. Waar op de voet? Ja, dat kan steeds op de foto. Ja, ja. En ik? Ook. Ja. En ik? Oh. Ja, moet toch op de foto, we kijken een beetje mee. Ik heb maar ook een gewonnen. Ja. Dat is lood, dat is lood. Ja. Ik ga weer heen. Zo jongens. Kom op een film, jongen. Maar zeg niet, dank je. Ja. Hij zegt geen zware weer gedaan. Iemand. Oh, dan is het goed. Ja, Helemaal zwartwerkers. Ja, ik zit in een kleur hoor. Dat is van de belasting ook weer. Ja. Dat klopt. Nou, en dan moest eerst moest ze eten en dan moest ze werken. Goed zo, jongen. Anders wil ik het niet. Dat is mijn smaak. Dat bedoel ik. Dank u wel. Ja, jongens. Hoppa. Henk van de Ulman. Nee. De blauwe. Pieter zat zonder veter.